De single is 10 april uitgekomen en die ging keihard. De eerste dag stonden we meteen al op nummer 3 in iTunes. Dus dat was echt te gek om te zien. En leuk dat het zo wordt opgepikt en dat mensen ons nummer te gek vinden. Dus ik hoop dat nog meer mensen hem downloaden op iTunes. Misschien Verliefd heet hij. Wij hebben hem met z'n drieën geschreven. We schreven alle drie al individueel nummers. En ook met elkaar schreven we al nummers. En deze hebben we ook met z'n drieën echt zijn we samen gaan zitten. En we hadden wat ideeën. Dat hebben we allemaal bij elkaar gebracht. En dat is uiteindelijk dit nummer geworden. De opnames zitten er nu op. We hebben een videoclip opgenomen. En het wordt een hele pikante clip. Wij hebben dat niet alleen gedaan. We hebben alle drie in de clip een date. En dat zijn niet de eerste de beste. We hebben... gaan we gewoon even vertellen wie onze dates zijn? Ja, is goed. Oké. Nou, ik had Nikki Ophey. En zij is Holland's Next Topmodel. En daar heb ik in de clip een date mee. Dus het wordt flink pikant. Ja, en jij dan? Ik zit met René Trompert. Die heeft meegedaan Benelux Next Topmodel, Miss Universe. Dus ik heb zeker niet te klagen. Nee. En mijn date van die dag was Brit Scholten. En zij speelt in een serie op de televisie. Hoe hebben we die geregeld? Ja, gewoon... Ja, weet je komt sowieso altijd heel veel mensen tegen. En bij events waar je staat en zo doe je contact op. Nou ja, dan is het gewoon van, lijkt je het leuk om mee te doen? En zo gaat dat. Het is gewoon, je leert heel veel mensen kennen die je gewoon graag willen helpen. We kennen ze ook al persoonlijk, dus we hoefden niet met een tussenpersoon. Dus, het is wel leuk, want vroeger, toen we nog geen band waren of toen we net waren begonnen, toen hadden we het hier al over. Want we hebben natuurlijk ook dromen. En de eerste droom is al uitgekomen, dat is die single. En de andere droom was om een videoclip te maken. Toen zeiden we, dan maken we het lekker pikant en zo. En dan regelen we wel wat topmodels en zo. En nu komt die droom gewoon uit. En hij staat binnenkort op ons YouTube-kanaal, Zomaar Official. Dus als jullie hem willen zien, dan moeten jullie vooral op ons YouTube-kanaal kijken, waar we heel veel video's maken iedere week.